Ons onderwerp is afval, en we willen niet dat er nog meer zwerven opleiding is. En we willen ook laten zien wat mensen doen als ze afval op straat gooien. Bijvoorbeeld dieren kunnen ziek worden en je verplet aarde. Dus als je afval op straat gooit, kunnen heel veel dingen misgaan. En daarvoor hebben wij een keer bedacht. Wij hebben een app bedacht waarmee je oude spullen zoals een radio of tv of oud speelgoed op de app plaatst en dat mensen het kunnen kopen of ze geven tips zoals je kan het naar een gebouw brengen en daar kun je spullen inleveren. De mensen die daar werken kunnen iets nieuws van die spullen maken. Je kan ook je eigen kunstwerkje van een oud speelgoed maken. Maar je kan ook inleveren om het aan een arme familie te geven die niet veel geld en meer hebben. Als je het kort samenvat, je brengt oude spullen naar het gebouw en dan maak je er iets leuks van of je geeft het aan een andere familie. Ik ben nu nog niet begrepen wat die app nou precies is. Nou,